Dinsdag 20 februari. Tom keek geïrriteerd toen ik vanochtend voor zijn deur verscheen, zonder mijn heldenpak aan. Dus hij duwde mijn gouden badkamer in om te kleden. De lokale rondes van de nationale voorleeswedstrijd werden dinsdag gehouden in de Bank in Leunen. De eerste ronde werd gewonnen door Lasse van basisschool De Meent. Hij las een stukje voor uit het boek De avonturen van een superloser. Nou, wij gingen gewoon rondlopen in de biep en toen zag volgens mij mijn moeder zag dit boek liggen en toen keek ik het. Ja, toen vond ik het wel leuk. Ook op het begin begon het al gelijk met wat humor, dus ik dacht nou dat past wel bij mij. Ja, en het boek heb je uiteraard helemaal gelezen. Ja, wat vond je ervan? Ja, ik vond het echt geweldig. Het is echt een heel leuk boek vol fantasie, leuke grappen en nou ja, ik kan het me echt helemaal inbeelden hoe het echt zou zijn, zeg maar. Ja, hoe gaat het tot nu toe? Ja, het gaat hartstikke goed. Kandidaten zijn heel enthousiast, een beetje zenuwachtig, ze vinden het spannend. Maar ja, ze doen het allemaal echt hartstikke super. Hoe worden deze kinderen geselecteerd? Ze hebben eerst een ronde op hun eigen school. En van elke school komt de kampioen dan in de gemeente. En we hebben hier nu vandaag 2 rondes inderdaad. Vanmorgen een aantal kandidaten en zo dadelijk nog een tweede ronde. En dan hebben we dus 2 winnaars vanuit de gemeente Venray. En die winnaars van de gemeente Venray, ja, die gaan weer een stapje verder naar de regionale wedstrijden, begreep ik, of niet? Dat klopt. We hebben op 12 maart hebben we dan de regionale finale. En die vindt dit jaar plaats in Horst. Maar dan zal de gemeente Horst erbij zijn inderdaad. En de winnaars van de gemeente Venray. En er komen er ook nog winnaars bij van Biblioplus. Hoe heb je je voorbereid hierop? Nou, weinig. Ik ken het boek eigenlijk al bijna uit mijn hoofd. Ik heb gisteravond nog 1 keer geoefend. En nou ja, ik heb gewoon heel erg mijn best gedaan. En dan komt het altijd goed. Ja, dan zit je hier in de zaal. Ja, hoe vond je het? Ik vond het echt geweldig. Het is echt heel leuk. Hoe het hele publiek dan naar jou kijkt, bij elk woord, dan kijken ze naar jou en dan denken ze van wauw, die zit daar gewoon en dan doe je het. Kinderen zijn heel erg enthousiast over het voorlezen, maken elkaar ook enthousiast over de boeken die ze voorlezen. En ja, je ziet het net in de zaal, de klassen moedigen de kinderen massaal aan en ja, zijn allemaal heel erg enthousiast. Biblionu promoot lezen op basisscholen. Dat gebeurt al in de gemeente Horst aan de Maas op vaste basis. In de gemeente Venray loopt een pilot tot het einde van volgend schooljaar. Wij komen natuurlijk veel op de scholen vanuit Biblionu en proberen daar als mediacoaches in de klassen en rondom de klassen met de leerkrachten samen te bekijken hoe we de Bib op school zo goed mogelijk neer kunnen zetten en leesactiviteiten samen te promoten. En wat verwacht je er verder van dadelijk? Ja, je gaat in de volgende ronde weer. Zien we wel, geen idee. Ik hoop het allerbeste, dan komt het goed. En ik zag niet tekeer gaan tegen een man met een bril en heel lang haar, die naast een paar verkeerslichten stond en een klein plastic doosje in de hand. Hij kwam op me afrennen en riep: "Hé maat, boek dicht!" Dus dat weet ik.